Mamzelle is ondertussen van alles. Wat wij proberen te doen is mensen verrassen met van alle leuke producten. Producten die nuttig zijn in uw dagelijks leven, maar die u ook doen glimlachen. En dat verkopen we op verschillende manieren. We zijn begonnen met online verkoop 7 jaar geleden en gecombineerd met partyverkoop, dus aan huis, zoals het goede oude Tupperware-systeem, maar dan met heel veel verschillende verrassende producten. En sinds kort is daar een andere manier bijgekomen, dus hebben we onze eerste Mamzelle boutique geopend. Ik vind het geweldig, want naast heel het online gebeuren is hier meer beleving te vinden. En het feit dat je de dingen tastbaar zijn, dat je ze kunt pakken en nemen is fantastisch. Dit is weer een ander publiek wat we hier vandaag aanspreken. Heel veel mensen die Mamzelle nog nooit gezien of nog nooit van gehoord hebben. Die nu hier in onze winkel binnenstappen. Dus dat is wel eigenlijk mooi om te zien. Die heel verwonderd hier binnenkomen van, ook mensen die Mamzelle wel kennen. Maar die hier binnenkomen van, is dat ook Mamzelle? En dat is eigenlijk heel fijn om te zien. Ik ga deze 2 onderzetters kopen. Leuk voor bij ons op de keukenblok, voor 's morgens ontbijten. We hebben nu gepland tot het einde van het jaar. Maar gelijk ik zeg, er is heel veel belangstelling. We voelen ook wel dat daar nog wel ruimte is. Dus we zouden het leuk vinden om langer te blijven, maar het is echt testcase.